Je draagt al jaren iedereen alsof een pijn de jouwe is. Je schouders buigen keer op keer, maar toch zeg jij nog steeds geen nee. Iedereen vraagt, iedereen verwacht, ze blijven je roepen dag en nacht. Hun wereld rust op jouw stille kracht. Je bent de rots, de sterke muur, de schuilplaats voor ieders verdriet. Maar wie beschermde ooit jouw vuur, toen jij jezelf verdwijnen liet? En wie ziet jou wanneer jij breekt? Wanneer vermoeidheid door heel je lichaam spreekt. Je geeft jezelf weer keer op keer, maar voor jouw pijn is er niemand meer.